heb dit pakket binnengekregen van Best Pillow. En we gaan even kijken wat erin zit. Dit kussen zit erin. Ik ga hem even uitpakken. Er zit een boekje bij en een zakje. Oké, staat dus dat je zelf kan bepalen hoe dik je het kussen wil. Dan kun je er gewoon wat dingetjes uithalen, wat vulling uithalen. En hier het kussen. Oké, even wachten tot deze er goed uitziet, want hij heeft natuurlijk helemaal in de verpakking gezeten. Het is inmiddels de volgende dag, dus het kussen is helemaal goed dik geworden. Je hoeft maar 15 tot 30 minuutjes te wachten totdat hij op de goede dikte is. Nou, zo ziet hij er dus uit. Het voelt echt heel goed aan, ook dat je een beetje zo erin zakt, denk ik. Nu ga ik hem even op mijn bed leggen. Nou, daar ligt mijn kussen dus. Het ligt echt top, het slaapt heerlijk. Echt een aanrader dus.